De politie had in Kolm een man oppakt die joert voor een soort onrust had. Er waren arrestatieteams bij inzet en ook een helikopter. Vanwege de ziekenactie waren squallen oproepen om de band binnen door te houden. En in een pad van Kolm waren mensen ook oproepen binnen door te blijven. De man is uiteindelijk oppakt. En in Kolm is op dit stuit Auke Zelderust, ja Auke, een enorme politiemacht in Kolm. Waarom wordt het zo manmachtig opschaald? Het zekere voor het onzekere hier in Kolm. Om 11 uur van de morgen kwam er een melding bij de politie binnen dat er een man jongen wie hier in de vastritten in het centrum. En dat dat een man hier die verward wie en dat hij mogelijk een wapen bij hem hier. En toen had de politie heeg opschaald. Een helikopter kwam erbij. Er kwam een speciaal arrestatieteam. Dat is binnen man van de dienst interventie, speciale interventies, met geweren, met hoen, met bivakmutsen op. Die waren inzet om toch deze verwarde man op te zieken. Ja, en hoe lang had de politie hier met wandwest? Nou, urenlang, kerst wel zeggen, de Kolmers waren ook oproepen om toch binnen te blijven, zeker hier in het centrum. Want ja, de man die kon ze net vinden, ze hielden wel signalen, maar hielden nog net te pakken, zeg maar zeggen. En de squallen hier vlakbij, de basissquallen, daar moesten de band binnen blijven. De dwarren gingen op slot. De masters en juffen, die vertelden het verhaal dat er een man zocht werden en dus mochten ze net naar boeten. Wij waren op school en toen vloog er een helikopter boven onze school in de pauzes. Toen werden wij naar binnen gestuurd en toen kregen we allemaal nieuws dat er iets met een gegijzelaar was of zo. En toen moesten we op school blijven. Hoe was dat? Eng en vervelend, want we konden niet veel doen. Wat werd er gezegd door de juf of meester? Dat er iemand met een wapen er rondliep en dat ik mijn moeder moest bellen en zo, omdat mijn moeder hier in de straat woont. En we wonen hier in de straat, dus toen heb ik dat gedaan en toen, ja. En hoe gaat het nu met je? Nu gaat het wel weer goed. Ja, ik ben alweer wat rustig, maar het was wel heel eng op school. Nou, op het moment dat je signalen krijgt dat hier iemand is met verward gedrag, dat hij mogelijk met een wapen zou zijn, dat verwacht je niet in jouw omgeving en zeker niet bij een dorp als Kolm of waar dan ook. Ja, dat gaat je ongetwijfeld niet in de koude kleren zitten. Maar dat is ook precies de reden waarom we hebben opgeschaald. Ja, Auke, om wat voor man ging het eigenlijk? Ja, het gaat om een jongeman van lieke nog 20 uur. Hij went hier achter mij in het complex met zijn mem en zijn stiefheid. Hij zit hier bekend als wat stil, wat introvert, een Einzelganger. Maar ze hebben hier nooit problemen gehad met deze man. En dat wie ik wel te zien, toen de arrestatie van de man, om 2 uur heen. Toen de speciale agenten hier toch naar binnen ronnen. Ze hoeven net binnen te zwarmen, maar ze konden de man gewoon rustig meenemen. En hij is naar het politiebureau gebracht. Daar werd hij jet door de politie. En ze willen natuurlijk graag weten wat er met deze man aan de hand is. En wat voor zorg hij eventueel nodig had. In elk geval is na een paar uren ziekte in Kolm de rest hier weer om. Dankjewel, Auke Zelderust vanuit Kolm.